Zaterdag werd in Gijsteren het vorstenraadsbal gehouden. Op deze avond spreken alle vorsten op een ludieke wijze hun collega's en het college van BMW toe. Voorafgaand aan deze avond zijn er 4 nieuwe vorsten uitgekomen en zij stonden voor het eerst op dit podium. Hoe was het uitkomen? Ja, het was een geweldig spektakel. We hadden een leuk stukje voorbereid. We zaten met 3 man op een rijtje. We kregen een aantal vragen en dan konden punten met winnen. En toen de punten op waren, kwam de vorst eruit. En dat was ik. Spannend. Spannend, mooi. Genoten. Van tevoren spannend, maar als je eenmaal door dat doek heen bent, dan is het... je ziet al die mensen, dan weet ik ben er klaar voor en we gaan knallen. Het was een fantastische dag. Eigenlijk al vanaf het moment dat ik opstond en ik een beetje die spanning begon te voelen, tot het echte uitkomen, 's avonds in een volle Schouwburg. Ja, dat was geweldig. Het was echt een fantastisch mooie avond. Ja, we hadden de zaal mooi vol en we hadden natuurlijk de aftreden van onze oude vorstje op, die was al 11 jaar vorst. Dus het was al sowieso een beladen avond, maar een hele mooie avond gehad. Ik ben Daan Willems en ik huur Olly Denken. Zie je dan familie van de oud-voorzitter van de Vorstenraad Bert Willems? Jazeker, jazeker. Hey, maar niet alles is erfelijk. Ik vertel wel eerst de grap voordat ik begin met lachen. Toen ze jou kwamen vragen, wat dacht je toen? Ik weer geappt. Net nadat ik klaar was met de trainen. Met de vraag of ik lekker had getraind. Toen moest ik toch al even krabben worden, eigenlijk niet jukste, want ja, daar wordt niet zo druk mee gevraagd. Zeker niet door de voorzitter van de vereniging. Maar dan voelde je trots en dan voelde je vereerd dat je die vraag kreeg. Nou, laten we het zo zeggen, volgens mij moet een vorst altijd in ieder geval kunnen spreken en het liefst zoveel mogelijk willen spreken. Toen ze mee kwamen vragen viel ik volledig stil. Dus ik denk dat de keuzecommissie ook gedacht heeft van hebben we hier wel een goeie aan, want hij praat niet veel. Maar ja, uiteindelijk mega trots, gruts zoals we dat dan zeggen, op het feit dat ik gevraagd ben en vandaar ook kon ik geen antwoord geven op dat moment aan jou. Dat is al meer dan 1,5 jaar geleden, maar ik zat in het bestuur en de discussie begon, maar ik heb altijd al gedacht, dat wil ik. En ja, ze vroegen mij, dus sowieso vereerd natuurlijk en ik heb er eigenlijk niet lang over na moeten denken. Wat zei ik? Ja, ik heb er eens over na moeten denken, een aantal weken. Samen met de vrouw wat gesprekken gehad. En toen zag ik de uitdaging dat we alleen om het te gaan doen. Mooi dat ik mijn eerste vorstenraad in deze rol mag doen bij onze buren, de Keienschuiters. Het pareltje van de gemeente Verderooy. Althans, dat vinden ze zelf. Het is maar goed dat er een bordje staat in het begin van de deur, want anders rijden er zo voorbij. Ik stond al zelfs bij de Keienschuiters in Villingsberg. Waarom heb je nou echt ja gezegd? Ja, de samenhorigheid van de vereniging. Een gezellige club, leuke mensen. En dit is een club die met hart en ziel de carnaval viert. Het is een hele eer natuurlijk. Je ziet het boegbeeld van een vereniging en dat is gewoon mooi. En als je dat mag zien, dan zie je het trots. Ja, dat is het engste woord wat ik kan gebruiken eigenlijk. Ja. We hebben een hele mooie vereniging en daar hebben we laatste jaar hard aan gebouwd met z'n allen. Ik zit er zelf ook al 11 jaar bij dit jaar. En ja, ik vind het fantastisch om met deze club deur te kunnen bouwen en een hele mooie vereniging. En de leefbaarheid bij ons in toch maar kleine dorpje hoog te kunnen halen. En als ik mijn steentje erbij kan dragen, dan doe ik dat heel graag. En als ze er vertrouwen hebben dat ik dat kan, dan wil ik dat ook heel graag doen. Vooral omdat het een hele eer is om dat voor de mooie vereniging zoals wij zien, om dat te mogen gaan doen. Al heel veel binnen de vereniging ook mogen doen en als je deze rol krijgt toegewezen, ja, dan kon ik geen ander antwoord geven dan jou. Achter de schermen gebeurt er ook heel veel met trio's, de mooie momenten, van ceremonie en protocol tot hele mooie dingen en ja, die moeten dan als vorst metmaken en ik denk dat dat toch wel hele mooie dingen zien en dat mee gegeven is, ja, dat vind ik gewoon super mooi. Lang na hoeven denken hoefde ik niet tussen mij kwamen vragen. Toen ik besefte dat ik eindelijk die witte kraag niet meer hoefde, was ik verkocht. Ja, jullie klapt allemaal mooi. Ik was inderdaad even blij, totdat ik besefte dat ik ze met Circus Muk niet meer mocht, want wat lagen die dingen lekker zeg. Dat was echt heerlijk. Wat ga jij toevoegen aan de vereniging? Ik treed in het bestuur.
En ik ga een aantal taken vervullen die mij toegedeeld zijn. De nieuwe prinsen vragen, ja, van allerlei kleine zaakjes. Ik ben natuurlijk nog een wat jonger iemand, zeker als we gaan kijken naar de afgelopen vorsten die we gehad hebben. En ik vind het belangrijk wat de vereniging ook heel erg uitstraalt, de verbinding tussen jeugd en de volwassenen, zeg maar. En ja, dat is iets wat ik ook zeker toe wil gaan voegen. Gisteren ook met vorsten in Jade. Ja, dat klikt meteen en dat is geweldig als je ziet hoe dat gaat. Ja, en daar wil ik heel graag mijn steentje aan bijdragen om in ieder geval die verbinding te houden. Niet alleen naar de jeugd, maar ook naar de dorpen. Want ik denk dat we met z'n allen moeten zorgen dat de vastelovend blijft blijven. Zoals dat nou doet, want je ziet dat op 11.11 ook hoe vol het plein staat. Je ziet het op de routes en inchecken. We moeten dat levend houden en daar wil ik heel graag op mijn manier mijn steentje aan bijdragen. Sinds 15 ben ik prins geweest, hè. Toen mocht ik vuur op. En ik vind, ja, kijk, een prins moet elk jaar vuur op gaan. Het is niet aan de voorst om vuur op te gaan. Maar ik vind het wel fijn als ik mijn steentje bij kan dragen om de rest mee te nemen. En te zorgen dat we met z'n allen blijven vernijen en blijven zorgen dat we het hele carnavalsleven in Oelderen leven houden. Als vorst moet een beetje op de achtergrond opereren. Je hebt natuurlijk de prins, dat is degene die het jaar voorop gaat. En dan moet als vorst achter staan en die mensen opvangen en helpen met wat ze moeten doen. En ik denk dat dat ook mijn rol moet zien binnen de vereniging. Dus daar ga ik mee vol voor geven. Ja. We staan aan de aftrap van een vastelovenseizoen. Een seizoen met 9 spelers van de Vorstenraad en 9 aanvoerders bij de verenigingen. En als ik er zo in bij kijk naar deze 9 mensen die het moeten gaan doen, dan maakt mij erover geen zorgen. Mensen, vier vasteloven met elkaar en maak het mooi. Plezier in het veld. Vasteloven samen.